Goedenavond, dames en heren. Welkom in de AC Cultuurfabriek. Het gaat natuurlijk om de onthulling van het magazine Limburgse Zakenvrouwen. De Lustrum-uitgave. Durf te zijn wie je bent, doe wat je moet doen en geef anderen de ruimte dat ook te doen. Dan ontstaan de mooiste dingen. Maar ik ben hier vooral omdat ik een fan ben van Fons. Ja. Dus ik weet zeker dat ik dit nieuwe tijdschrift, wat straks onthuld gaat worden, ook nog heel vaak ga nalezen en echt als naslagwerk ga gebruiken voor die geweldige vrouwen in Limburg. Van de Lustrum-uitgave van Limburgse Zakenvrouwen, het magazine.